je houding? Ja, wat vond je jezelf? Ja, het is wel beter. Ja, ik vind het gaat de goede kant heen, toch? Ja. Ja, nee, absoluut, absoluut. Mooie houding. Heel mooi. Keurig, jongen. Klaas, hebben jullie 10 gedaan? 10 keer? Hey, jij hebt er niet maar 8 gegeven. Dan mag je even rusten. Ja, nee, even rusten. Goed zo, nee, goed zo, keurig. Ja, ik fiets. Mag even daar weer zitten. Van Kom! Oude wakker, pas op hè, dat je niet tegenaan loopt. Ga netjes gaan zitten, ga maar zitten. Waarom is mijn broer het nog zwaarder? Omdat hij groter is. Dat heeft te maken met groter zijn. Hij heeft heel groot. Mooie rechterrug, opstrekken je rug groot maken. Juist dat. Dat is het. En nou 10 keer heen en weer. 1. Dat is mooi. 2. Mooie houding, keurig hè. Klaas, Ja? weer 10 keer springen. Ja, oké. Hé, je geteld?